De Freule, een dij vol tradities. Nee is liekwols de cabrio, die mij riet in de optocht naar het standbeeld van de Freule. In die cabrio zit het winnende parcours van vorig jaar uit Anjem. Dit hier dogen ze zelfs net mee, maar een favoriet hebben ze zeker. Unaniem zogen ze het parcours van Belsum als de grote koningshouder van deze Freule. Dirk van Wiggeren en Wendy Stobbe uit Belsum hoop je dat die versissing uitkomt. Vol spanning staan ze joert op het veld te zien naar haar jongens. Dirk naar zijn zoon Allard en Wendy naar haar zoon Thomas. Weer. Als we maar een beetje voorbereiden, dan ben je op een goede waard, toch? Een beetje vers horen dan. Ja, dat zei ik. Engeland is een goede tegenstander, hè, dus. Yes! Goed zo! Ja, want hoe zit Allard het joert? Heel gedreven. Dit is zijn laatste keer dat hij mooi. En het eerste jaar, ja, toen moesten ze voortgaan de favoriet ex-Mora. En dat hebben ze toen net won. Wel had ze altijd alle bordjes op size, maar nooit het bordje pakken. Dus dan hebben we hier een omloop draait. Vorig hier goed hij net. We zitten hier op de tribune, er weer een size voor als je schouder opereert. En het is nu nog een blessure oproen. Oh. Ja, en dan denk je, dan zie je dat verdriet bij hem. Van, Ja, niks. het wordt niks meer, maar hij heeft al die goede mensen om hem heen en al die goede bedoelingen om hem al die te helpen. En hij heeft zelfs zijn rust pakt, hij heeft alleen maar lang uitlopen te kwollen en nog heeft ze van een moment helemaal in tegen beide voeten. En ja, dan hoop je gewoon dat hij het houdt. Dat hij het maar net weer uitvalt, dat is mijn angst. Had hij het maar... Yes, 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 yes! Go! Thomas! Yes! Geweldig! Zo! Iets niks. Ja, Nou. ongelooflijk. Nee, De kop is er al.